dat de Noordzee een heel belangrijke partner is om onze energietransitie mee vorm te geven. We hebben vandaag 9 concessies op de Noordzee die goed moeten zijn voor 2200 megawatt. Dat is een van de grootste energiecentrales in Europa. En vandaag is het zo dat de windmolenparken die in België actief zijn, dat die 1 per 1 hun stroom aan land brengen. Ik zou graag zien dat wij een soort van stopcontact op zee bouwen waar die windmolenparken op aanklikken. En op die manier kan de stroom gebundeld worden en dan aan land gebracht worden. Wat dat ook heel belangrijk zal zijn in de toekomst is Europese samenwerking. We moeten echt knooppunten maken in België met andere landen om ervoor te zorgen dat ook andere windmolenparken kunnen aansluiten, dat er connecties komen, zodat onze energiebevoorrading altijd verzekerd is. Dus we kijken naar elektriciteit, maar ook naar gasvoorziening bijvoorbeeld. En dan is het echt belangrijk dat België met zijn centrale ligging meespeelt en meedoet in al die interconnectiviteitsprojecten. En dus Europa voorziet daar ook incentives voor. We moeten die ten volle gebruiken en nemen. En dan kunnen bijvoorbeeld Zeebrugge of Antwerpen echte energiehubs worden. La mer du Nord joue un rôle de plus en plus important dans notre approvisionnement en énergie. Il est donc nécessaire de renforcer également le réseau offshore. Une nouvelle ligne à haute tension est en train d'être construite entre Zeebrugge et Zomergem. Le projet Stevin pourra à terme transporter jusqu'à 3000 MW de puissance, une puissance équivalente à celle de 3 centrales nucléaires. Mais c'est construire une nouvelle liaison aérienne et en partie souterraine sur une distance de 40 km, ce qui n'a plus été fait sur le réseau belge depuis plus que 10 ans. Les travaux ont commencé en 2015 et se poursuivront jusqu'à la fin de 2017. Le projet Stevin permettra un meilleur approvisionnement en électricité de la Flandre occidentale et orientale et du port de Zeebrugge. Er zijn eigenlijk 2 grote uitdagingen aan dit project. Enerzijds heb je de complexe organisatie. Het project werd volledig opgedeeld in 10 deelwerven, waarop dagelijks tot zo'n 300 werknemers actief zijn, zowel van Elia als van onze onderaannemers. En daarnaast heb je ook alle technische uitdagingen op dit project, zoals de tunnel onder het Boudewijnkanaal. Daar passeren we met onze kabels tot op een diepte van 32 meter onder het kanaal. En deze nieuwe 380 kV-verbinding is uniek in België, maar ook nog maar zelden gerealiseerd in de wereld. Pour ce projet, Elia a également construit 3 postes à haute tension. Le plus grand se trouve à Zeebrugge, où arriveront les câbles en provenance de la mer. Dans l'avenir, le poste sera également raccordé au réseau modulaire offshore. Le MOG est une sorte de prise en mer à laquelle seront raccordés tous les futurs parcs éoliens. Le projet MOG consiste en fait à développer des réseaux haute tension, mais en mer, ce qui est unique. L'objectif recherché est triple. D'une part, de pouvoir raccorder encore plus d'éoliens offshore de production d'énergie provenant de là, d'une part. D'autre part, de pouvoir se raccorder aux autres réseaux qui se construisent autre part en mer du Nord. Et troisièmement, d'avoir un nœud électrique qui permet d'acheminer l'énergie aussi vers les centres de consommation belges. Les grands projets d'infrastructure ne peuvent réussir que si le projet est bien accepté localement. L'implication et le dialogue sont essentiels. Om zo'n groot project tot een goed einde te brengen is er heel wat overleg nodig met lokale stakeholders, al van bij de planfase. Zo zetten we ook lokale partnerships op, zoals met de regionale landschappen, waarbij we eigenlijk de kans geven aan buurtbewoners om groen aan te planten bij hun thuis. Zo integreren we onze installaties beter in de omgeving. Ook hier in de post van Zeebrugge integreren we het door een landschappelijke inkleding en architecturaal ontwerp. Lors de la journée chantier ouvert le dimanche 7 mai, Elia dévoilera ce projet au grand public. Elle organise une journée mégawatt au poste à haute tension à Zeebrugge. Het is een unieke kans om dit hoogspanningsstation te komen bezoeken. Normaal gezien krijg je nooit toegang tot zo'n hoogspanningsstation. Er zijn zeer strikte veiligheidsmaatregelen, maar dit station is nog niet in dienst en daarom kan het nu. Dus een unieke kans om langs te komen. Inschrijven op voorhand hoeft niet, maar we zouden wel zeggen, doe gepast schoeisel aan, want het is en blijft een werf.